Ik ben Rosemie en ik ben 8 maanden. Zoals elke baby word ik dagelijks geconfronteerd met enkele ongemakjes. Vandaag is dit, net zoals gisteren en de dag ervoor, een vulslappetje. Wie kan mijn mama helpen om al die vleuvlekken te doen verdwijnen? Hallo, ik ben Ine. Ik ga je vandaag leren hoe je een babywas juist moet wassen. Ik heb nog niet zoveel ervaring als Jeanette en haar collega's, maar ik geef lessen in verzorging en voeding, dus mag mezelf eigenlijk wel toch een beetje een kenner noemen. We hebben hier verschillende bavetjes liggen, met hier bodytjes liggen, kleertjes van babytjes. Als we zien dat dat heel veel is, kijk hier van die plekken, die verzekeren een stukje met choco eten. Moet je dat rust laten weten in een cellen of een akker water. Waarom? Eigenlijk omdat de grootste brokken van de bavetjes niet in de wasmachine zullen terechtkomen. Je mag dat rust allemaal het open in een emmer doen. Dus je wringt dat dan best allemaal uit voordat je dat in de wasmachine steekt. Moest je nog nieuwe bavetjes of nieuwe bodytjes liggen, was je dat best ook een keer mee in de wasmachine. Dat het dan eigenlijk veel beter gaan afwassen aan de plekken hebt zijn. We gaan nu eigenlijk de machine vullen met het wasgoed. Beste een tip is eigenlijk, als er veel vuile dingen in zitten, voor eigenlijk textielstuk per stuk er van eerst een keer in te doen. Anders in de kleertjes die in het min zitten, niet zoveel keuren voor weer schoon en proper te zien. Dus gewoon allemaal losjes in de wasmachine. En we zorgen dan eigenlijk dat dus een trommel niet te vuil is, zodat het eigenlijk allemaal schoon weer kan spieren. We zetten hem aan de kant. We pakken het product. We kiezen best voor een product die huidvriendelijk is. Sommige mensen pijzen dit zoals een bavetti met enorme plekken van we gaan daar een strafstofage op doen. Maar eigenlijk is dat niet goed voor de kindjes, want dat heeft eigenlijk rode vlekjes, dat irriteert onder de huid. Dus we kiezen iets die huidvriendelijk is. Het beste is ook als je kleertjes eet die vuil zijn voor eigenlijk een poeder te gaan gebruiken, omdat de werking eigenlijk veel beter is. Dat gaat eigenlijk gaan schuren, waardoor je een mooi resultaat bekomt. Dus toch gaan we de machine eigenlijk gaan vullen. Het is belangrijk dat je goed kijkt op de dozen naar de doseringen. Dat is niet de bedoeling van te veel plekken hebben, we gaan een keer extra veel erin doen. Het is eigenlijk de juiste dosering die belangrijk is voor een goede reiniging. Voilà, we doen dat erin. We doen dat tot toe. We steken dus de machine aan, dus de deuren gaan we toedoen. We steken de machine aan. We kiezen voor een witte wassen en we mogen dat eigenlijk op 60 graden gaan wassen. Dat is katoen, dat mag goed gereinigd zijn, dus 60 graden. Dus, zoals je ziet, hier ga ik ze weer een nieuw wassetje mogen draaien. En tot goede tip voor kledingstukken die zeer vuil zijn, like dat bavetje hier, gebruik je best een poeder. Voor onder kleedjes te wassen, ook voor een kleurenwas, kun je dan eigenlijk een vloeibaar product gaan gebruiken. Maar het is belangrijk dat je kiest voor een product tegen allergieën of eigenlijk die huidirritaties tegengaan van de kindjes. Ja. Ik mag me niet aankomen.